Als hij jou de hele tijd zo niet nekken. Dus je dat echt zo judo. Maar weet je wat je moet doen als hij wil beginnen? Moet je die mouw laag zetten. Dan kan hij niet meer in die nek. Dan kan hij ook geen... Goed zo Jesper! Dan heb je die mouw vast. Dan ga je hier zelf bewegen, zelf naar die worst zoeken. En niet hem eerst laten pakken. Als hij jou eerst heeft, dan zit hij eerst. Dan moet je echt even zoeken van wanneer kan het nou lopen. Deze wedstrijd. Na de wedstrijd. Niet te gaan. Goed. Goed vast. Daar is het. Ja, goed. Jesper, blijf vegen, blijf vegen. Vegen! Goed zo, goed zo! Ja!